Jeu de Boule toernooi KBO. Fietsendiefstal station. Het is vandaag 26 juni. Dit is het PLMA-journaal. De KBO-afdelingen in de gemeente Venray hielden donderdag voor de 10e keer hun jaarlijkse Jeu de Boule toernooi op het speelpark van de Boeledroom. Er werd gestreden om de KBO Rabo Wisselbeker. Iedereen vanaf 55 jaar uit de gemeente Venray was welkom. Er werden doubletten gespeeld. Het toernooi was ook dit jaar weer populair. Tot hadden we ongeveer 100 deelnemers ieder jaar. Dit jaar overtreffen we alles. We komen op 128 deelnemers die zich voor dit toernooi ingeschreven hebben. Het was een drukte van belang op de banen. Vanwege de grote belangstelling prees de organisatie zich gelukkig met het weer. Ik moet er niet aan denken dat we dus binnen hadden moeten spelen met regenweer. 140 mensen die in totaal hier rondlopen, met onze eigen mensen erbij natuurlijk. Die kregen we natuurlijk nooit binnengeplaatst. En daar is de kantine ook niet op berekend, dus we prijzen ons zeer gelukkig met dit weer. En we kunnen dan ook zeggen dat ons schietgebedje toch geholpen heeft. Ja, Jeu de Boule, veel mensen zien het als een vakantiespelletje. Of is het een sport? Wat vind jij? Ik vind het een sport, want het gaat niet allemaal vanzelf. Het begint voor veel mensen als een vakantiespelletje. Het is een sport. En de sport is heel leuk om te doen, want je moet tot 13 spelen. En alle punten, dus het is heel leuk. Je speelt een half uur, je kunt een kwartiertje spelen. Sport, ja, echt een hele fijne sport. Ik doe dat heel graag, want ik kan het wel dag en nacht doen. Allebei is een sport en een spelletje is een gezellig spelletje. En niet zo serieus als biljarten. Spel en sport denk ik dat we het mogen noemen. Want zonder spel is het ook niet leuk, dus het spel moet ook overeind blijven. Ja. Allebei, het is een ontspannen sport. En je bent onder de mensen. Het is beide. Dit wordt amateurs gespeeld en door professionals. Sport, zonder meer. Je moet ervan houden, maar het is ideaal om het te spelen. En dan gaat het ook ergens om. Hè. Kijk, zo'n toernooi nou vandaag ook, dat is top. Een sport. Waarom? Nou, bij een wedstrijd hebben we een tegenstander en ik wil toch graag puntjes verdienen, ja. Sport, natuurlijk. Ja, absoluut. Strijd, ja. En wat is toch zo leuk aan? Wat is er leuk aan? Ja, dat is... Men zegt dat is een oude lullensport, maar dat is het niet. Want kijk maar eens landen om ons heen, daar spelen ook jongeren. En dat is, gaan we naar Maastricht toe. Dat is een heel groot toernooi, internationaal. Dus dat zegt wel wat. En de oude mensen zijn van de straat. Hè. Het mooie van de sport is dus de zelfbeheersing en de uitdaging om een andere die dus in een betere positie ligt, om die weg te schieten. Gewoon samenspelen en je leert constant andere mensen kennen. De competitie, hoeft niet altijd competitie te zijn, met het toernooien zo onder elkaar. Lekker buiten, frisse lucht, en als het regent doen we binnen. Dat vind ik leuk. Om te proberen te voorkomen dat de ander punten maakt en zelf zoveel mogelijk punten. Dus zoveel mogelijk die grote bal bij dat kleine butje te gooien. En dan moeten hun maar zorgen dat ze hem wegkrijgen. Ja, en dan is het vloeken geblazen, of niet? Ach, dat doen we allemaal wel een keer, hè. Maar het is ook juichen als het lukt. Ik bedoel, het kan allemaal. Je bent buiten, je bent onder de mensen. Wat wil je nog meer? Wat de gezelligheid. Ja, sociaal contact. Dat zoek ik op. Ik moet altijd mensen om me heen hebben. Dat is het leukste. Ja, het is toch de spanning. Je bent in beweging. Ik kan wel zeggen, je bent van de straat, maar... Ik denk dat het leuk is, ook de contacten die je hebt, dat is heel zeker. En wat er altijd speelt is toch de saamhorigheid en het leuke dat ze nooit, het is altijd sportief. En dat is wel het leuke van het spel en het spel en de wedstrijd. Zeker dat is vandaag, dat wil je winnen, dat wil iedereen. Maar er gaat ook niks verloren als je verliest, dus maar het is altijd best wel leuk. Ja, we wedstrijden winnen, sterke wedstrijden. Hè? En hier spelen ze voor de gezelligheid op die dorpen. Hè? Maar u wilt liever toch winnen? Ja, ja, zeker. Anders, ja, ik kan er goed tegen verlies. Maar ik win keer.
De gemeente Venray hield dinsdagmiddag in samenwerking met de politie een informatiemarkt over fietsdiefstal op het station in Oostrum. Jaarlijks worden er bij de stations aan de Maaslijn rond de 1000 fietsen en bromfietsen gestolen. De reden voor de gemeente aan de Maaslijn en politie om op de stations regelmatig informatiemarkten over fietsdiefstal te houden. Veel mensen denken dat fietsdiefstal hen niet overkomt. Wat ze vooral moeten doen is, dat vertellen we vandaag ook, dat ze hun fiets goed op slot moeten zetten. Want daarmee kun je al 60%, maak je de kans op fietsdiefstal al 60% minder groot. Ook op het station in Oostrum waren veel fietsen niet goed afgesloten. En het is echt schrikbarend, maar 10% van de fietsen staat goed op slot. Goed op slot betekent dat je 2 sloten gebruikt. Natuurlijk het frameslot, maar ook een apart los slot. En dat je de fiets met dat slot vastmaakt aan de fietsenstalling of aan de grond. Ja, en daar zit het hem vaak, dat doen mensen vaak niet. En een van de 2 sloten moet ook een keurmerk hebben. Ook de BOA's van de gemeente Venray waren de hele dag aan het werk op het station. Onze taak is het opruimen van de zogenaamde weesfietsen. Fietsen die rijtechnisch in die dusdanige staat zijn dat ze niet meer kunnen fietsen, niet meer gebruikt kunnen worden. Dat betekent dat wij ongeveer een maand geleden hebben wij de fietsen gemerkt. Gelabeld noemen we dat. Dat ze binnen no time opgeruimd gaan worden. Dat is een maand geleden zoals ik zei en dan vandaag hebben we de fietsen verzameld. En worden die opgeruimd, worden gestald ergens op een plaats, een aantal maanden nog, voor eventuele reclamatie. En daarna worden ze aangeboden aan de fietsenhandelaar, die kan ermee doen en laten wat hij wil. De informatiemarkten zijn een initiatief van het platform Sociale Veiligheid Maaslijn. Dit platform is opgericht met als doel de sociale veiligheid op en aan de Maaslijn te verbeteren. Er werden weer heel wat gebreken geconstateerd. Dus voor een echte fietsdief is het hier walhalla, zou ik gaan zeggen. Oplaaien in de bus en weg en dan ben je je fiets kwijt. De bezoekers konden de informatiemarkt wel waarderen. Sommigen lieten hun fiets meteen graveren. Nou, omdat het heel goed is om de fiets gegraveerd te hebben, want als je kijkt van hoeveel fietsen er weggehaald worden, dan moet je dat gewoon op tijd laten doen. En dat je in ieder geval zeker meer kans hebt dat je fiets terugkrijgt op die manier. De meesten hebben geen 2 sloten op hun fiets. Dat er geregeld fietsen worden gestolen leidt tot veel onbegrip. Ja, ik vind dat je gewoon van andermans spullen af moet blijven. Ik vind eigenlijk niet dat dat kan, zoiets. Ja, ik vind het niet kunnen. Je moet gewoon van andermans spullen afblijven. Mensen betalen voor die fiets en ik vind dat je gewoon zo moet houden dat je gewoon je eigen fiets moet halen. Wat doe je er zelf aan om diefstal van je fiets te voorkomen? Ja, ik heb een oude fiets, dus die van mij die jat is niet zo snel. Maar toch zet ik hem altijd op slot. Maar ja, je weet maar nooit. Nou hoor ik hier net van ja, je moet je fiets eigenlijk met 2 sloten vastzetten. Eentje ja, vast aan de stang en eentje gewoon het normale fietsenslot. Doe jij dat met jouw fiets? Nee, ik heb hem gewoon een normale slot van de fiets, maar geen extra sloten eraan. Ik heb een fiets met 2 sloten vastgezet, nee. Maar ja, dat vind ik ook een beetje te ver gaan. Ik vind gewoon ook al zijn met 1 slot dat je alsnog vanaf moet blijven. Ja, wat zin ervan? Ja, probeer iets anders te gaan werken. Dat vind ik eigenlijk de beste oplossing, maar ja, het is niet voor iedereen werk. Dus ja, de mens probeert toch op een of andere manier geld binnen te krijgen. En doen ze dat. Dus. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Zaterdagavond is er een nieuwe uitzending te zien van Sportlicht. Deze keer met autocourier Berry Maassen die over zijn passie vertelt. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is er kans op regen en onweer. Het wordt niet kouder dan 16 graden. In de ochtend is er nog kans op een bui, maar 's middags breekt de zon door en klimt het kwik naar zo'n 22 graden. Zondag wordt het met 24 graden iets warmer en ook dan blijft het droog. Ik wens u een fijn weekend en tot de volgende keer.